kerstavond. IJzergewind. Een eenzaam klein meisje. Een verlaten kind. Een leven in armoede. Geen liefde besporen. Steenkoude voetjes. Haar sloffen verloren. De een werd gestolen. Een onverlaat. De ander onvindbaar in de donkere straat. Zwavelstokjes die niemand wou kopen. Angst voor thuis, om straf te ontlopen. Achter de vensters huist welvaart en vrede. Enkel wat warmte is haar eenvoudige bede. Mag één enkel stokje aan de bundel ontbreken? Één enkel stokje zal zij durven ontsteken? Een kachel ligt op in stralende gloed. Is het een wonder? Ziet zij het goed? Het droombeeld vervaagt, verdwijnt met de wind. Wonderen bestaan, maar niet voor dit kind. Een tweede stokje, het vlamt op in haar hand. Een feestmaal verschijnt wanneer het ombrandt. Een ganzengebraad, hoe kan die gans leven? Een droom die vervliegt, het duurt maar heel even. Een derde vlam tovert de glansvolle pracht van een twinkelende kerstboom die verdwijnt in de nacht. Kerstboomlichtjes die als sterren verstrooien, ze stijgen op om de hemel te tooien. Eén ster in het zwerk raast aan de andere voorbij. Mijn herinnering komt wat grootmoeder zei. Een volgende ster, een ziel gaat op reis. Naar hemelse vrede, naar Gods paradijs. En zie, daar is Grootje, zij rijdt naar het kind. Zacht stralend van goedheid, met een liefde die wint. Ach Grootje, lief Grootje, ach voer mij toch mee. Naar de innige warmte van uw hemelse vrede. Grootmoeders armen ontvliedt zij deze aard, voor eeuwig voor zorgen en rampspoed gespaard. In de sneeuw blijft dit meisje, in kou.